Vanuit Buitensporig is dit Café 0.0. Presentatie Tom Zuidema. Welkom bij opnieuw een aflevering van Café 0.0 vanuit de zolder van Buitensporig. We gaan zo dadelijk praten met Alice Tjaden van Burgerweeshuis Tiel. Een Goede Doelenstichting, waar eigenlijk veel te weinig bekendheid nog bij is. En daar gaan we nu hopelijk verandering in brengen. Alice, welkom. Dank Fijn dat je er bent. Je bent voorzitter, dacht ik, hè, van de stichting Burgerweeshuis Tiel. Klopt dat? Ja, dat klopt. Officieel ben ik de voorzitter van het College van Regenten. Ah, dat klinkt mooi. Ja, het klinkt heel deftig. Ja. Maar dan moeten we even terug naar waar het weeshuis ooit voor stond als opvang van kinderen zonder ouders. Ja, het weeshuis is gestart in 1563 op de hoek, een ander pand, dat bestaat nog steeds, op de hoek van het Hoge Einde en de Ambachtstraat. In een later stadium is daar een café in geweest, de zaak. Ja. En nu wonen daar allemaal mensen op kamers. Klopt. Daar is het begonnen. Ze hebben toen, 150 jaar later, hebben ze het buurhuis gekocht, want toen werd het weeshuis te klein. En daar hebben nooit wezen in gezeten. En in 1905 is het nieuwe weeshuis gebouwd. En daar hebben ook niet zo heel lang wezen mee gezeten? Daar hebben tot 1942 wezen in gezeten. Gemiddeld 15 kinderen. Verplicht allemaal van protestantse afkomst. Katholieke kinderen mochten er niet in. En in het huidige weeshuis zit nog een inpandige woning voor de weesvader en moeder, zoals dat genoemd werd. Ja. Maar nu is dat weeshuis niet meer als zodanig in gebruik. Het is een stichting geworden die goede doelen steunt. Maar goede doelen moet ik zien niet op individuele basis, maar op projectbasis. Ja, Hoe werkt dat nou eens? Ja, de mensen kunnen bij ons een projectaanvraag doen via de website. En dat is gewoon een stroomdiagram. Ja, nee, ja, nee. Hier stopt het of je kunt aanvragen. En wat wij altijd doen is kijken wat het eigen vermogen is van de groep die het aanvraagt. Wat voor groepen moet ik dan aan denken? Wat voor aanvragers komen dan langs? Nou, een voorbeeld. Kijk, we hebben twee doelgroepen. Dat is de jeugd tot 27. En we hebben de doelgroep mensen met een verstandelijke of lichamelijke beperking. Totdat ze overlijden. Dus tot 100, zeg maar. Dus dat maakt niet uit. En een voorbeeld van mensen met een beperking is bijvoorbeeld dat wij een verwenddag of een uitje subsidiëren voor mensen met een beperking vanuit Cerelo. Dat doet Cerelo de aanvraag en wij vullen dat aan. Is dan dat project, dus een project. Ja, dat is een project. Ja. Okay. We geven ook wel regulier geld. We geven ieder jaar geld aan bijvoorbeeld Clesteo. Die krijgen van ons een paar duizend euro per jaar. Omdat dat ze kleding inzamelen. Dat de kleding voor mensen die geen inkomen hebben. Mogen daar twee keer per jaar, één keer de zeven maanden, een outfit halen. En wij zorgen dat het Clesteo ondergoed, sokken en jongensbroeken kan kopen. Nieuw, omdat die tweedehands niet ingebracht worden. Ah. Dus dan vullen wij dat gat, zeg maar. Oké, interessant. Ja. Ja. En over hoeveel aanvragen hebben we dan zo'n beetje in een jaar? Nou, dat is in coronatijd een beetje teruggelopen uiteraard. Maar we zaten nou zo 15, 20 aanvragen per jaar. Ja. Is dat voldoende? Is dat, nou, laat ik het zo zeggen. Je hebt een budget wat je uit wil geven, kunt geven. Zijn die 15 tot 20 aanvragen dan te veel, te weinig? Moet je mensen teleurstellen? Nee, tot nu toe niet. Okay. Tot nu toe niet. Tot nu toe is er voldoende geld. Wij kijken wel altijd heel kritisch of de aanvraag terecht is. Of er andere wegen zijn. Wij betalen bijvoorbeeld geen onderwijskosten. Wij betalen geen personeelskosten. Nee, omdat die kosten ergens anders uit andere potjes horen ergens anders vergoed kunnen worden. Ja, dus dat doen we niet. Maar een mooi, heel mooi voorbeeld vind ik zelf het uitval van jonge sporters. Wij vergoeden tijdens het seizoen de sporters die uitvallen omdat hun ouders een inkomen kelderen en het kind moet van de sportclub af. Dan vergoeden wij tot augustus dat sportabonnement. Vanaf augustus, als de ouders dan nog steeds geen geld hebben dat het kind kan blijven sporten, kunnen ze naar het sportfonds. Oké, dat is mooi. Dus ook dat is een gat wat wij proberen te doen. Ja. Met als doel, want daar kom ik op onze missie en visie uit,
dat wij het belangrijk vinden dat jeugd zich kan ontwikkelen en dat ze mee kunnen doen in de maatschappij. Ja, ja. En dat is ook de reden waarom wij bijvoorbeeld scouting fors gesponsord hebben. Daar zitten heel veel kinderen van ouders met lage inkomens, mm-hmm. want de hoge inkomens zitten op de hockey, hè, meestal. Maar de lage inkomens zitten daar. En juist dat netwerk opbouwen, samenwerken. Ja. Hebben jullie nu als college van regenten, want je hebt dus bepaald beleid, hè, een visie van waaruit je die subsidie verstrekt. Je gebruikt daar het eigen vermogen voor, dat snap ik. Is dat beleid nou veranderd de afgelopen zeg maar, tientallen jaren? Zie je een maatschappelijke verschuiving naar andere doelgroepen of andere redenen? Nee. Nee, dat is niet veranderd. Dit is al heel lang zo, ver voor mijn tijd, mm-hmm. dat het zo is afgesproken. En daar houden we ons aan. Ja, ja. Ja, dus wij krijgen wel eens een aanvraag van, ik noem maar wat hoor, Jantje is overleden en ouders hebben geen geld voor de begrafenis, kunt u sponsoren. Mm-hmm. Of die acties op Facebook enzovoort. Mm-hmm. Van een kind wat naar het buitenland moet en een dure behandeling moet hebben. Dat doen wij niet. Mm-hmm. Nee, wij doen geen individuele personen. Altijd groepen mensen. Ja. Ja. Oké. Dan ben jij een van de regenten. Wat doet nou zo'n regent zoal? Nou, wij doen een aantal dingen. Wij zitten één keer per twee maanden een avond bij elkaar en dan worden de aanvragen beoordeeld. Mm-hmm. Dat punt één. Dan wordt de beslissing genomen, geven we die het aangevraagde geld, geven we een deel of geven we niets. Mm-hmm. Ook dat kan nog. Voor de rest nou, hebben we afgelopen jaar over het beleid gehad, over de verkoop van het weeshuis. Maar wij hebben ook relatiebeheer met de groepen, met de mensen waar we regulier geld geven. Dat is de voedselbank, dat is de Clesteo onder andere. Nou, dat zijn de uitval van de sporters, dat is soms muziek. Dat is heel wisselend. Mm-hmm. En daar hebben we het dan ook over. Ja, ja. Ja. Oké. Okay. Nou, is dat weeshuis verkocht een tijdje terug? Is dat niet heel jammer? Wat gebeurt er nu? Ja, nou je moet je goed realiseren dat sinds 1942 daar geen wees meer in geweest, gehuisvest is geweest. Het weeshuis is geconfiskeerd in de oorlog door de Duitsers. En daarna zijn er geen wezen meer opgenomen, want toen kregen wezen een uitkering. Mm-hmm. Dus dat hoefde ook eigenlijk niet meer. Vervolgens is het weeshuis gebruikt als zusterhuis voor het oude Bethesda ziekenhuis. Ja. Het UWV heeft erin gezeten. Nu zit Iriszorg erin. En nou, zo zijn er vluchtelingenwerk. Dus het is altijd verhuurd geweest. Daardoor ook aan de binnenkant wat verbouwd. Ja. En dus het huis aan zich heeft voor ons als stichting helemaal geen functie. Nee. De functie die wij hebben als stichting is zorgen dat wij het geld wat we hebben kunnen besteden aan goede doelen. Mm-hmm. Kun je een paar succesdingen noemen? Je hebt een paar succesnummers, verhalen al van aanvragen het langste laten komen. Waar heb je nou een groep mensen, een project, echt een heel groot plezier mee gedaan? Dat zijn toch de jeugdige sporters. En dan kun je zeggen van, daar doe je de voetbalclub een plezier mee. Mm-hmm. Maar de voetbalclub heeft een inspanningsverplichting. Wij maken een contract met hun. Zij hebben een inspanningsverplichting. Zij moeten gaan achterhalen waarom een kind niet betaalt. En voor ons stelt dan dat die sporter mee kan blijven doen. Nou, wij hebben ooit, dan moet ik even heel diep graven hoor. We hebben meegedaan aan een project van een serviceclub. Die draait dan één keer per jaar een film van UNICEF. Oh ja. Daar gaan alle basisschoolleerlingen heen. Daar dragen wij aan bij. Ja. Met de verplichting van de basisscholen dat ze de film wel bespreken. Ja. Het gaat niet alleen om die film, maar het gaat om dat je er wat van leert en wat van meeneemt. Oké, okay, ik wil eigenlijk afsluiten met de vraag of de Stichting Burgerweeshuis een wens heeft. Wat zouden jullie graag willen? Ja, wij hopen dat steeds meer doelgroepen ons weten te vinden. Wij hebben gezien dat als je instoet, Stichting Weeshuis, Burgerweeshuis, dat wij ergens onderaan staan. Dat krijgen we ook niet omhoog, hebben we al geprobeerd. We hebben nu een hele jonge regent van begin 20, die houdt zich daar nu mee bezig, want wij snappen dat allemaal niet. Dus dat is wel leuk. Maar wij hopen echt dat mensen ons beter weten te vinden. Wij doen er zelf ook heel veel aan. Als wij subsidie verlenen, hebben de
ontvangers de verplichting om banners van ons te gebruiken om een stukje aan de krant aan te leveren, om maar steeds meer de bekendheid te creëren. Dat is een olievlek een beetje. Ja, en voor ons is dat ook een verantwoordelijkheid. Wij verantwoorden ons naar de Tielse gemeenschap, want kijk, dit doen wij met het geld. Ja. En dat geld krijgen wij door, we hebben pachtgronden, dat is ook van oudsher al zo, op die pachtgronden zitten weer jachtvergunningen. Wij kopen soms grond, wij verkopen soms grond. En dan zit je met de rente en de rest van het geld. Ja. En dat willen jullie graag uitgeven? Wij willen het graag uitgeven, maar wel binnen de kaders die wij stellen. Die zijn helder, kunnen we ook terugvinden op jullie website. Die gaan we ook in beeld brengen. Alice, mag ik je hartelijk danken voor dit gesprek. Ik denk dat we met dit gesprek ook een beetje recht doen aan het neerzetten, reclame maken voor Stichting Burgerweeshuis Tiel. Dankjewel.